Bomen. Een maand of 5 geleden sprak ik op deze plek tegen u over bomen. Niet heel verbazend, omdat ik echt wel begrijp na zo'n 74 columns dat vroege vogels zich vaak met de natuur en zo bezighoudt. U weet wel, natuur. Maar van LTO Nederland en sommige politieke partijen vinden dat er eigenlijk best wel veel van is. En dat je het allemaal wat zou moeten stroomlijnen. Een beetje combineren, hier en daar opdoeken. Zodat je door kunt met agrarische en andere industriële activiteiten. En dat gelul over stikstof ook eindelijk eens uitdooft. Maar goed, bomen. Ze zijn het thema van mijn jaar geworden, merk ik. 4, 5 avonden per week als ik ergens in de landen mijn oudejaars 2019 speel. Ik begon ooit over bomen en bedreigingen die naar gaan. Bij mij om de hoek, Oudekerk aan de Amstel A9. 14.000 bomen worden bedreigd door snelwegverbreding en de aanleg van een tankstation. Waarbij vooral Rijkswaterstaat de laarzen in de klei gezet lijkt te hebben. Want die hebben gewoon zin om het lekker te hakken, te zagen en daarna een tankstation neer te plempen, terwijl er in een straal van een kilometer of 15 al 3 zijn. Het goede nieuws is dat de bevolking en de plaatselijke politiek zich fix verzet. Ook partijen waarvan u dat niet meteen zou verwachten. Maar als het over vroom gaat, is het logisch dat ook de VVD genoemd wordt. Ik kijk de afgelopen weken met enige verbijstering naar wat er binnen die partij gebeurt. De teruggang naar 100 km per uur in het hele land werd als de grootste nederlaag van de partij ooit gezien. #rotmaatregel. Waarna bleek dat de meeste VVD-leden, de mensen in het land, zoals de oude Wiegel zou zeggen, nauwelijks opwinding was over wat langzamer rijden. Wellicht maken die mensen zich wel druk om verkeersveiligheid, uitstoot, luchtkwaliteit en doorstroming. Maar ondertussen probeert Cora van Nieuwenhuizen niet alleen uit alle macht het vliegverkeer boven dit land en aansluitend ook wereldwijd uit te breiden, Schiphol, Lelystad, maar ook wat snelwegen uit te laten dijen. Ik begrijp oprecht niet hoe je twee zo tegenstelde belangen, visies wellicht, in één hoofd of één kabinet kunt verenigen. Je kunt toch onmogelijk volhouden dat je het groenste kabinet ooit bent en klimaatdoelen gaat halen als je ondertussen blij wordt van het uitbreiden van auto- en vliegverkeer. Het is toch het een of het ander. Je kunt toch ook niet een goed betaalde politieke baan hebben terwijl je wachtgeld opstrijkt van een eerdere politieke baan en ondertussen vinden dat mensen op het bestaansminimum harder worden aangepakt dienen te worden? Sorry, stukje cynisme. Maar goed, bomen. In mijn voorstelling probeer ik duidelijk te maken dat elke boom er één is. Dat elke boom symbool staat voor wat wij nog hebben. Natuur, landschap, milieu. En dat om die reden elke boom bescherming verdient. Bescherming tegen Rijkswaterstaat en vroom-politiek. Bescherming tegen bijlen en kettingzagen. En als je verder kijkt dan alleen ons land. Bescherming tegen droogte en bosbranden veroorzaakt door klimaatcrisis. En bescherming tegen bedrijven die biomassa als een interessant verdienmodel zien. Zou het een idee zijn? Een idee, hè? Om allemaal, als we toch met de kerstboom in de slag gaan en in een soort sociale en liefhebbende bubbel zitten, die naar het schijnt in sommige families met december opduikt. Zou het een idee zijn een boom te planten? Gewoon wij, hè? Wij allemaal. Een boom. En dan gelijk één voor al uw kleinkinderen die zelf nog niet plantgerechtigd zijn. Ik weet niet of het waar is dat er op dit moment op zondagochtend zo'n 1,5 miljoen mensen luisteren. Maar ook als u met minder bent, plant een boom. Uitroepteken. Prettige zondag en feestdagen ook.